Yo, dames en heren, mijn naam is Steven. Mijn naam is Metten. En wij gaan de Best Friend Tag doen. Ja, precies. Dus, exact! Ja. Ja. Dat. Ik denk dat we maar gewoon gaan beginnen met de eerste vraag. Denk ik. Let's go. Andere hand, maar ook. Hey. Dat was goed. Wanneer en hoe hebben wij elkaar voor het eerst ontmoet? Drie. Ja? Weet het allebei? Kermis. Kermis. We hebben het al. Op de kermis. Ja, wanneer op de was kermis. Dat eigenlijk? Wanneer was de kermis hier in Tilburg? Kun je opzoeken? Ja, lang geleden. Meer dan een jaar. 2 jaar geleden. Ik denk ook zoiets. 3 jaar geleden. Dat zou kunnen, ja. 4 jaar geleden. 1 jaar geleden. Ze zijn achter de kamer, maar ja, wij zien het niet. Wij weten het zelf ook niet meer. Kijk, het was een paar jaar geleden. Weet je niet, we kennen elkaar 3 jaar, dus ongeveer... Oh, dat kan niet 4 jaar zijn. 2,5 jaar. 1 jaar. Maximaal 2,5. Nee, maar het kan niet 1 jaar, want dat was 2020. We kennen elkaar lang genoeg. We kennen elkaar al even. Ja. Maar op de kermis. Ja. Wanneer zijn wij jarig? Ik weet van mezelf toevallig wel. Ik ook. Dus dat, hey, dat is al goed, hè. Dat is al goed. Maar... Nou, het is altijd op dezelfde dag. Ik weet niet of dat nog verandert, maar... Nee, het kan. Dat zou kunnen. Wie weet. Misschien als je een schrikkeljaar bent geboren. Wanneer jij jarig bent? Ja, wanneer... 20 juni. 13 maart. Ben je 13 maart? Nee, jij? Nee. Oh. Ik zal er geen kut van. Oké, we hebben het allemaal fout. Echt? Ja. Wanneer ben je jarig dan? 14 juni. Oh, wel in de buurt? Ja, wel in de buurt. Was ik ook in de buurt? Ja, 20 maart. Nee! Ja! Nee! Ja! Boe, ben je serieus? Ja. Wow. Wat was jou ook weer? 13 toch? Wanneer ben je jarig dan? 14 juni. 14. Oh, 14. Wat? Zij stop! Oké, volgende vraag. Als ik een dier mocht kiezen, of mag kiezen, welk dier zou ik dan zijn? Ik weet die. Orka. Pandabeer. Oh, naar dikbeer! I said maybe. Of een koala. Omdat die lui zijn? Nee. Weet je wel? Blij. Ik ben een leeuw. Raar. Een leeuw, ja? Ja. Want waarom? Ik vind het prachtig beest aan mijn lievelingsdieren. Ja? Ja. Leeuwen zijn je lievelingsdieren? Ja. Heb je ooit een leeuw in het echt gezien? Ik ben wel eens naar een diertuin geweest. Oh, uit. Ja. Ja, ik ook. Ja. Top. Gezellig. Oké. Gaan we verder naar de volgende vraag? Of wil je nog hier iets over vertellen? Wil je er iets over kwijt? Het mag allemaal. Mag maar. In de video's van Steven Grosveld. Mag ik? Wil je iets vertellen? Iets kwijt? Ja, waarom heb jij Orca gekozen? Dat is ook mijn lievelingsdier, man. Volgende vraag. Waar ben ik het meest bang voor? Waar ben jij? Oké. Volgende vraag. Ik snap hem nu pas. We mogen haar stem niet horen, dat hoort eruit. Ja. Oh! Waar word jij het meest bang van? Waar word ik het meest bang van? Het meest bang van? Ik denk dat opeens, als jij beroemd bent, of anders gezegd, als jij veel abonnees hebt, tot opeens jouw kanaal weg is. Zo. Ja? Ja. Dat is, ja? Wel, nou, maar niet, dat is niet het meest. Nee? Nee. Ik denk, als je moeder kwijtraakt, denk ik. Ik denk er eigenlijk nooit over na, als ik heel eerlijk ben. Waar ben jij het meest bang voor? Waar ben jij het meest bang voor? Dat is een goede vraag. Ja. Ik denk... Hoe heet die meid ook? Nee. Niezen. Nee. Waar ben jij het meest bang voor? Ik denk om mijn dierbaren te verliezen. Ook? Ja. Ja, gewoon broertjes. Mijn zusje die binnenkort komt. Mijn vader of mijn moeder. Opa en oma. Ja. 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 Verder? Kan het korter? Mand. Oké, volgende vraag. Yes, vertel. Als je de loterij zou winnen, wat zou je dan als eerst doen of kopen? Jij zou je studio renoveren. Een goede camera kopen. Die heb ik al, dus dat maakt niet uit. Een nog betere. Of gewoon meerdere. Kan ook. GoPro's zou je sowieso halen. Die heb ik ook, maar je zou een goede auto halen. Voor jezelf. Ja. Je zou iets voor je zus kopen en voor je moeder. Ja. En lekker op vakantie gaan. Even genieten. Oké, en jij? Moet je raden. Oh ja. Ook een auto kopen. Hmm. Nee. Op vakantie gaan. Lekker even weg. Het is wel ergens naartoe. Een huis kopen. Het is wel ergens naartoe, maar het is niet echt vakantie. Zal ik gewoon zeggen? Ja. Ik zou een bedevaartreis kopen naar Mekka.
Ja? Voor mij, mijn dus opa, oma en mijn moeder. Ja. 100%, want dat is pokkenduur. Dat is pokkenduur. Ja, dat is kut. Nee, is gewoon leuk. Oh. Ja, is goed. Ja. Maar het is kut dat het duur is. Ja? Mm. Ja. Ik heb... Laat maar. Jezus. Die is boven. Nou, ik ben ik al. Het komt... Het komt aan mijn neus. Heb je dat doekje, godverdomme? Boven op de kast. En we zijn weer terug naar de kleine onderbreking. Maar oké. Met is niet dood. Nee, grapje. We gaan door naar de volgende vraag. Welke app gebruik je het vaakst? Dus welke app gebruiken wij het vaakst? Ik denk dat jij het meest op Instagram zit. Ik zit oprecht net even zelf even te twijfelen. YouTube of Insta. Je kunt dat nu zelf checken, hè? Wat denk je bij mij? Snapchat. Jij bent echt zo. Jij bent iemand die echt altijd op Snapchat zit. Oprecht. Ik denk het ook. Bekijk alle activiteit. Ja, bij mij Snapchat. Sorry man, WhatsApp. Zo zakelijk. Ja, veel dingen regelen, jongens. Zo, ja, bij mij Snapchat. En soms YouTube, maar meestal Snap. Ja, en YouTube kijk ik eigenlijk alleen maar op mijn laptop eigenlijk, man. Hm. Oké, nou, WhatsApp. Ja, Snapchat. Hey, top, volgende vraag. Let's go. De volgende vraag. Wat zijn jouw raarste talenten? Wat zijn mijn raarste talenten? Oké, wat zou jouw raarste talent zijn? Ja, en wat zou jouw raarste talent zijn? Raar of... Of maken we ervan, maar dat niemand weet? Ja, dat. Doe maar dat. Want raar kan ik even niks verzinnen bij jou. Ik ben sowieso raar. Volgende van nee. Oké, wat zou mijn talent zijn? Wat jij bent zo iemand die gewoon misschien keigoed een instrument zou kunnen bespelen, maar het nooit doet. Of zou ik zingen. Deze man kan serieus zingen, maar hij laat het nooit zien. Je hebt mij nooit horen zingen. Ik heb van Denise gehoord dat jij dat kon. Maar van jou? Ja, moet ik zelf ook even nadenken. Oké, maar kijk, ik heb wel, ik heb een rare, maar ik heb ook eentje zo van, hoe heet het ook alweer? Oké, jouw geheime talent. Wat is dat, jongen? Is dat je niet keihard kan rappen of zo. Gewoon keiharde bars kan gooien. Maar altijd lekker shaken, nee, je gaat vandaag niet faken. Dat ik dat wel kan. Ja, maar jouw raarste is gewoon dat je in je kamer zit met een buikspreekpop of zo, weet je wel. En dan zo... Komt hij hier? Ik weet niet, ik kan snel kijk, is gewoon niet dood. Dames en heren, laat het in de comments weten wat jij denkt dat... Buikspreekpop! Volgende vraag. Als je overal naartoe zou kunnen gaan, waar zou je als eerst naartoe gaan? Jij zou naar Dubai gaan. Dat is wel waar, man. En jij? Ja, jij zou naar... wat was die tocht ook alweer? Bedevaart, naar Mekka. Ja, jij naar Mekka gaan. Als het echt vakantie is, zou ik gewoon... Nee, geen vakantie. Was het vakantie of is het... Als ik overal heen kom. Je mag overal naartoe gaan. Mekka. Ja, zou ik wel naar Mekka willen, ja. Ja, of gewoon... Turkije anders. Parijs of zo. Fuck Parijs, man. Ik ben er al geweest en ik vond twee keer niks. Nee, grapje. Het is wel... kan wel. Kijk, je parle français, maar... Je parle stokbrood. Mon français c'est bien. Je bent mee aan het concentreren. Croissant. Oké, true back. TB, naar mijn Frans prestatie. Nou jongens. Dames en heren, ik had... Le stokbrood. Shut the fuck up. Ik had dus een Frans prestatie. En ik heb... Volgende vraag. Mag ik hem stellen? Wil je hem stellen? Ik wil hem stellen. Oké, vertel. Als je één dag met iemand van leven mocht ruilen, wie zou dat dan zijn? En moet dat bekend of onbekend? Of maakt het niet uit? Dat mag je zelf bepalen, jongen. Oké. Deze man... Wacht. Laat me even nadenken. Ik weet het wel. Ja, oké, ik weet het wel. Deze man, ik weet... Hij zou echt met Ernst Knol willen ruilen. Nee? Nou, man. Nee? Jason Derulo. Bruno Mars. Hij staat aan je muur. Sorry, man. Ariana Grande staat ook aan je muur. Sorry, bro. Je zou mij willen zijn! Hoe kan je dit nou niet weten? Wie zat er? Even kijken. Justin Bieber! Hey, dankjewel! Justin Bieber! In één keer geraden, lekker! Maar, wie zou met hem willen zijn? Ik denk, laat me raden, ik ben helderziend namelijk. Ik denk, Bill Gates? Nee, hij is oud. Doe je nou, hij was de rijkste man. Echt weer het nieuwste.
Dat zei het nu. Nee. Hij is op dit moment. Nee. Ja. Nee, ik kwam laatst op dit moment. Oh nee, die van Tesla. Ja! Hoe heet die? Ja, die bedoelde ik eigenlijk. Elon Musk. Hij. Elon toch? Of Elon of zo? Ja, Elon Musk. Elon Musk! Ja! Ik deel het geld wel met jou, man. Weet je waarom? Altijd als hij iets doet, zegt hij, wij gaan samen naar de top. En daarom wil ik mijn geld delen als ik dinges mocht zijn, Elon Musk. Zou hij de helft krijgen? Elon, Elon. Elon, die van Amerika. Ook goed, ook een mooie vrouw. Oké, volgende vraag. Is denk ik wel een leuke vraag. Wat is het gekste? Hoe weet je dat eigenlijk? Het gekste wat de ander ooit heeft gedaan. Ik denk dat je. Ik wil even terugkomen op het moment dat je zei, dat denk ik ook. Wat zei ik? Hoe denk jij dat jij al weet dat de vraag leuk is? Hoe weet je dat? In scène gezet. Nee, wij zetten niks in scène. Weet je wat de volgende vraag is? Nee. De volgende vraag! How could this happen to me? Sorry, ik miste hem echt. De volgende vraag is, wat is het gekste wat je ooit, echt wat je ooit hebt gedaan? Over mezelf? Ja, gewoon over jezelf. Echt het gekste, echt het allergekste. Even van, iedereen denkt, wat, weet je wel? Echt zo van... Inside the brain, a dynamic... Er is iets. Ik denk gewoon... één vieze, niet te horen, scheet tijdens mijn examen. Het stonk als een tering. Weet je wat was? Het was nog recent. Ja. Ik moest poepen voordat ik mijn examen had. Gewoon letterlijk 5 minuten voordat ik vertrok. Dus, en daar red ik niet. Dus ik ging naar school zonder dat ik had gepoept. En toen had ik 1 vieze boot gelaten in het examenlokaal. Maar het stonk, jongen. Maar zwart, niemand is door. Want ik hoorde niemand, maar misschien, je mag niet praten tijdens het examen. Maar ja, ik denk dat wel mijn meest recent waar ik nu op kom. Ik vond het een mooi verhaal. Ja. En ik vond het ook wel eigenlijk een mooie afsluiter. Nou, ik wil ook weten wat de raarste is wat jij ooit hebt gedaan. Daarna vind ik wel dat we kunnen afsluiten. Wil je dat ook? Doe een blauw duimpje omhoog. Like voor deel 2. Het raarste wat ik ooit heb gedaan, het allerraarste wat ik ooit heb gedaan. Oké, nee, kijk, ik heb wel iets, maar ik weet niet echt of ik dat zal ik vertellen. Ja! Oké. Ja! Oké, let op. Vertel. Vorig jaar! Oh, durf je dat zoiets gedaan toen? Ja, dat is echt niet goed. Deze man! Ja, hey, laat me niet hangen. Ja, sorry. Dankjewel. Oké, ik denk dat het was, man. Ja, was dat het? Ik denk het wel. Vond je dit een leuke video? Laat een blauw duimpje achter. Abonneer op mijn kanaal. Abonneer ook op Met de Naam. Hij heeft ook een eigen YouTube kanaal. Die staat hieronder in de beschrijving. Je kan het vinden op de naam Metos. M-E-T-O-S. Maar... Dan staat er toch Metos gewoon? Ja, Metos. Metos. Maar je spreekt uit als Metos. Maar dan is het toch S-H? Nee. S met zo'n cedide eronder. Maar die kan je niet typen bij dinges. YouTube. Ja, dat kan wel, maar... We zitten op YouTube. Ja, maar een Nederlands toetsenbord heeft die cedide niet. Oké. Maar ja, vond je het ook nou leuk met mij in deze video op Steven's kanaal? Moet je het ook laten weten. Misschien kom ik vaker terug. Altijd gezellig. Misschien het ook vaak gaan kotsen. Brothers. Nee, gaan we niet doen. Ja, lekker man. We gaan kijken misschien volgende keer weer. En dan, dat is goed. Ja, dat was het. Dan zien we jullie later. Later. Ciao, laatst.